NMHC degradeert uit de hoofdklasse. De Nijmeegse verloor afgelopen speelronde met 0-2 van Huizer, terwijl de concurrent en tevens nummer laatst het Groningen wel won. NMHC degradeert ermee naar de promotieklasse, een nieuwe klasse wat vanaf volgend seizoen van start zal gaan. En ondanks de resultaten blijft Matthijs Brouwer trainer voor komend seizoen. De opgave is duidelijk voor de oud-international, terug promoveren naar de hoofdklasse. De spanning is om te snijden in de Jupiler League ontknoping. De top 3 maakte afgelopen weekend geen misstap en dus is de stand onveranderd. NEC kan alleen nog promoveren als Fortuna een steek laat vallen komende speelronde tegen Jong PSV. Het doelsaldo bedraagt momenteel 3 doelpunten verschil in het voordeel van de Limburgers. NEC speelt uit bij nummer 13 Dordrecht, Fortuna speelt thuis tegen Jong PSV. Bij verlies zal het seizoen nog niet afgelopen zijn, dan maken de Nijmegenaren alsnog kans op promotie via na-competitie. Er wordt flink aan de weg getimmerd met transfers door Devils Nijmegen. De ijshockeyclub kondigt al eerder aan zich te willen versterken en hebben dat gedaan met 2 Canadezen. RJ Reed en Brandon Eden gaan komend seizoen bijdragen aan de ambitieuze plannen van de club, die komend seizoen wil meedoen voor de titel. Meer doelpunten gegarandeerd in Triavium, zo waren de twee bij elkaar goed voor 57 goals en 47 assists afgelopen seizoen bij hun oude clubs. En mocht je het gemist hebben op een van onze kanalen, Jan Fokke Oosthof heeft de loodzware tocht door de woestijn met succes afgesloten. De Nijmegenaar had nog wel eens het nieuws met opvallende challenges, met ditmaal een ultraloop van 254 kilometer door de woestijn van Zuid-Marokko. Hij blijft bij 1 keer, gaf Oosthof aan, maar er zit wel weer een nieuw avontuur aan te komen. In het kader van ander nieuws, maar toch met een randje sport, 28 april is de dag van de bordspel. Op plein 44 worden een aantal spellen georganiseerd waar er voor ieder wat wils is. Van kleine spellen tot grote spellen tegen elkaar, je kunt hier geluk niet op. Dit was het voor de sportupdate. Voor meer nieuws over sport in en rondom Nijmegen ga je naar www.rn7.nl of je kunt ons volgen op een van onze social media kanalen, Twitter, Facebook of Instagram. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.